Yo, dit is Jar en welkom bij alweer deel 3 van Survival Craft. Ik was bezig met mijn farmpje, dit huisje daar achter mij. En ik zeg hallo en we gaan gewoon verder waar wij gebleven waren. Ik heb ondertussen wat seeds gehaald die ik hier mooi kan planten en lekker laat groeien. Dan pak ik eerst wat boommeel zodat het een beetje sneller gaat. En ja, dan zien we wel wat weer binnenkomt qua inspiratie, wat ik allemaal weer kan gaan bouwen. En ondertussen had ik ook een deurtje gemaakt, even snel. En even kijken, boommeel zit in deze chest. Zo. Dan heb ik meteen alweer wat wheat en dat kan ik weer mooi. Kan ik ook weer mooie nieuwe seeds planten, want daar krijg je ook weer seeds van. Zo. Dan gaat het weer. Kom ik weer. Positief uit en dan kan ik wel lekker planten zo. Dan ga ik daar even een muurtje bouwen. Een beetje bescherming voor mijn farm. Dat is erg belangrijk dat er geen onnodige monstertjes hier komen. Even kijken, moet ik dit koken? Even kijken. Nee, crafting table toch? Ja, crafting table. Maak ik even zo. Twee breads. Neem ik ook wat torches mee. En dan ga ik even wat cobblestone hakken. Oh, die hoe heb ik ook niet meer nodig. Dus die ga ik even hier. Neem voor de zekerheid een extra pickaxe mee. Zo. En dan ga ik even. Gewoon ergens achteraf. Niet te ver. Niet deze bergmollen, want dan vind ik een beetje stom. Dus ik ga hier gewoon in mijn kleine persoonlijke caveje lekker cobblestone pakken. Maak het gewoon even een laagje dieper. Dat geeft toch niet zoveel. En daarmee kan ik lekker een muur bouwen om mijn hele beginhuisje. En ik heb al, krijg al wilde ideeën voor die muur. Dat ik hem echt een dikke kasteelmuur. En die kasteelmuur, dat wordt. Oh, ik heb telefoon hierachter, maar dat geeft niks. Die kasteelmuur kan ik lekker wat fences in plaatsen. En daarmee kan ik van alles doen. En dat is. Ja, dat is wel leuk. En by the way, de telefoon ging net. Dus ja, lekker live. Kan alles gebeuren. Maar dat geeft niks. We gaan gewoon door. Ik blijf gewoon doorgaan. En. Ja, ik. Begin nou. Ik ben bijna klaar met het dieper maken van deze persoonlijke cave van mij. En even kijken. Zo. Ik heb nog wel een stack cobblestone. Dus ik denk dat ik een paar stacks nodig zal hebben voor die muur. In ieder geval, ik ga nou alvast een beetje een structuurtje. Een beetje een cirkeltje eromheen maken. Gewoon de eerste laag. Zodat ik een beetje kan uitmeten hoe dat gaat zitten met die muur. Of ik echt een beetje een vierkante muur. Of echt een mooie ronde muur eromheen. Dat ga ik nou allemaal een beetje kijken hoe dat uit gaat pakken. Dus in ieder geval ga ik denk ik vijf blokjes verder. Vier, vijf. Zoiets. En dan hier ook vijf blokjes. 1, 2, 3, 4, 5. En hier ook wel vijf blokjes. 1, 2, 3, 4, 5. Zoiets. En daarmee kan ik gewoon zo even kijken. Moet even weg, je torch. Jij ook. Bloemetje. En dan kan ik hier mooi. Oh shit. Daar wacht ik nog even mee. Tot. Zo. Even kijken, hier ook 5. 2, 3, 4, 5. Zo. Gewoon skelet, dus dat is geen goed teken. De farm moet er natuurlijk in blijven, dus dan ga ik 5. 1, 2, 3, 4, 5. Zo ongeveer zoiets. Ga ik zo mooi om de farm heen. Zo komt mooi uit. En moet mijn. Zoiets zal het denk ik worden. Oké, hier zal, laat ik hem eindigen, omdat de kans dat hier vrienden op water komen echt heel klein is. Maak ik hem even
wat hoger hier. Alvast. En dan ga ik daar hem even beveiligen met torches. Zo. Oh. Laatste mie. Wat? Nog een keer. Even kijken, dat was de laatste. Nou, ziet er al goed uit. Mooi farmpje. En dan plaats ik even wat torches aan de buitenkant hier. Zo. Oh, die kan ook weg. Zo. Beetje veiligheid. Oh, veiligheid voor alles. En ja, deze laat ik nog even zo. Hoe die het nou voor wat het nou is. Zo. Knop weg. Ja, deze hou ik nog even zo. Dan maak ik daar even een shovel. Dan ga ik eerst nog wat meer hakken. En even eerst eten. Heb ik nog iets speciaals mee? Nee, niet echt. Alleen deze, die kan weg. Zo. Dus dan ga ik even weer wat hakken. In mijn persoonlijke caveje. Met een zombie boven die ik eerst even ga killen. Die al boos op mij af kan lopen. Zo. Oké. Eerst maak ik deze laag nog een beetje gelijk aan deze. Zodat het een lekker blokje wordt hier. Dan maak ik heel... Oh, dan maak ik verpest ik het helemaal van de natuur hier. Oh, iron. Nice. Kan ik wel lekker gebruiken voor nou wel armor. Een bucket heb ik al. Dus misschien nog schaar voor toekomstige schaapfarm of zo. Dus dat kan ik ook nog allemaal gaan bouwen. En ja, dat is wel leuk. En de tijd vliegt, want ik ben alweer 10 minuten bezig, denk ik. Dus ik moet het alweer een beetje af gaan ronden. Wat ik erg jammer vind. Maar ik kan ook dadelijk. Ik ga daar gewoon weer verder. Dus. Even kijken. En ja, dan moet ik het wel weer mooi maken hier. Zo. Dan kan ik een mooi kubusje maken hier. Dat is wel leuk. En dan kan ik hem elke keer weer een laagje uitdikken. Zodat ik uiteindelijk gewoon echt dikke winst hier heb qua cobblestone. Want als je kijkt, je maakt gewoon een pickaxe. Stone pickaxe. En je kan er echt een stack of twee cobblestones kan je gewoon lekker minen met gewoon 3 cobblestones en 2 stickies. Dus dat is gewoon dikke winst. En dat is gewoon echt leuk. Dat je hier dikke winst hebt. Ik kan hier met meer prachtige muziek op de achtergrond. Zo, cobblestone ook nog. Ja, jullie twee vergeet ik natuurlijk niet. Even kijken, dit is allemaal mooi. Dus dan kan ik wel beginnen met waar ik een beetje mee begonnen was. Met de andere helft van de cave. Die ik wel lekker uit kan dikken. Zo. Gaat lekker snel dan met die stone pickaxe. Daar ik met iron nog sneller. Diamond nog sneller. Maar dat zal nog wel even duren, denk ik. Dat ik diamond vind. Misschien ligt die hieronder ergens wel. Maar dat ga ik een keer doen. Gewoon hard diamond hunten. Dan maak ik helemaal zo'n dikke streep. Zo met 2 hoog. Helemaal onder de grond. En ik moet ook nog allemaal de enderwereld gaan bezoeken. En zo. Oh, weer iron. Dus dat kan allemaal nog gebeuren hier. Dan ga ik even de iron koken, mijn muurtje iets uitbreiden en dan stop. Dan zit de episode er alweer op. Deel, sorry. Oh shit. Ja, die kool die kan ik wel later meenemen, want ik heb nou 2 stacks cobblestone. Oh, zo, moet daar wel een mooi trapje maken een keer. Voor die, kijk, ziet er al wat beter uit dan wat het was. Zo. Dan denk ik dat ik deze muur tot nu toe 4 hoog maak, denk ik. Dus zo. Nou niet vallen, want dan hit ik mezelf. Oh. Oeps. Nou, dan denk ik dat ik hier even zo. Deze ook wel. Dat kan ook wel nog even. Oh. Ga ik mijn eigen muurtje niet in.
Zo. Dan denk ik dat ik een 5 hoog ga maken. En de wheat begint al een beetje te komen, zo te zien, in de farm. Dus. Dat heet. Ik heb toch tijd zat voor die wheat. Ik kan nog altijd. Zo. Mooi trapje. Even naar het einde hier. Zo slimmer. Trouwens, dan ga ik eerst even mijn. Iron koken, dat is. Kan ik twee dingen tegelijk doen. Zo. Oh. Via het trapje er zo weer op. En dan kan ik weer verder gaan met mijn muurtje. Ik ben veel sneller zo. Oh. Laat ik even voor wat het is. Hoi koetje. Ben mijn landje binnengedrongen jij. Oh. Dus you need to die. Zo. Hier. Hier kan ik er ook uit. Had ik trouwens nog wat pickaxe? Ik denk het niet. Dus dan ga ik even pickaxe maken. Stone pickaxe. Kan ik wel gebruiken. Even kijken hier. Nee, ik heb nog geen pickaxe meer. Wel wat stickies. Oh. De verkeerde. Zo. Nou, even 4 stone pickaxe. Wat een flash, heb ik niks aan, dat hoef ik niet. Weg jij. Wow. Ah. Zo. De stickies kunnen we hier weer terug in. Tortjes hou ik nog even. De raw beef. Die kan ik daar even gaan koken. Deze hou ik trouwens gewoon erbij. Dan kan ik hier die raw beef weer. Dan pak ik even stone pickaxe zodat ik alvast de foutjes uit mijn muurtje kan halen. Ja, dat waren de foutjes denk ik al. Dan doe ik ook even hier zo mooi. Zo. Die is nog niet klaar. Ja. Dan eindig ik hier de episode, de deel, sorry. Van Survival Craft. En dan zie ik jullie bij het volgende deel van Survival Craft. GR is out. En ik zie jullie bij de volgende deel nogmaals. Doei doei.